Paardendagen Driesenwaterswoud is echt het stoere evenement. Met snelheid, dwars door de hindernissen kletteren en gewoon met de combinaties zo snel mogelijk het tierdel zetten. Het is een begrip in de regio, de Ierlijkse paardendagen in Driesenwaterswoud. Duizenden mensen winnen van de morgen al op een paard om te zien naar de Hienste Marathon. Goed 150 onspannings dienen mij, onder het eg van de wedstrijdleiding. Doe haast alles in de gaten. Doe de naar de veiligheid of weet ik wat. Daar ben je erbij. Hey. En dan haast een hele ploeg mensen om die heen die het alles bijhouden. En al je jeugd. En dat is natuurlijk een hele gezellige dag. Even verderop neemt de temperatuur botta. Voor het tweede jaar op regen wordt bij de paardendagen ook een hoefsmidwedstrijd houden. Ze moeten hier verschillende ijzers maken in verschillende klasses, 2 verschillende klasses. En moeten ze uit een stukje staaf moeten ze een bepaald ijzer maken in een uur tijd. De meeste bezoekers komen likwijls om naar de hindernissen te zien. Een soort meesken uit de regio, maar het publiek van volle verder voort. Op de fiets uit Ommen en geen paarden bij ons. Voor de eerste keer in 18 jaar. Maar ja goed, als je erin geblesseerd hebt, dan kan je niet meedoen. Hoe voelt dat dan nu om te kijken in plaats van mee te doen? Waardeloos. Dus dat kun je simpel over zijn. Het is niks. Kom je al lang naar de paardendagen? Nou, al de laatste jaren net, maar nou wel weer. We gaan er altijd wel heen. Altijd prachtig, nou. Natuurlijk een mooi sfeer altijd, hè, deze dagen. Ja, en hoop je dat het een beetje droeg bloot, want dat is het mooiste, hè? Ja. Zit er zo wat? Ja, inderdaad. Ja, nou ja, we zullen ervan genieten. De organisatie hopen dit jaar op zo'n 25.000 bezoekers. Het rent zo mooi als wat. Het rent mooi vlot terug op het dikken. Het is gezellig onderwijs. Ja, dat is wat we het voor doen natuurlijk.